Goeiedag, ik zit hier naast een weegbree-plant. De meeste mensen halen die uit hun tuin omdat ze het onkruid vinden. Ik heb hem juist expres neergezet omdat ik het een hele waardevolle plant vind. En daar wil ik jullie vandaag iets over vertellen. Weegbree is een van de meest verspreide kruiden in de wereld. Oorspronkelijk komt hij uit Europa en de Indianen noemden het de voetstap van de bleekgezichten. Want overal waar de Europeanen kwamen op de wereld, daar verscheen weegbree. Want de zaden zijn namelijk heel kleverig wanneer ze nat worden. En die blijven overal aan plakken. Aan schoenzolen en aan wielen. En op die manier heeft hij zich verspreid. En daarom groeit weegbree ook vooral langs de wegen. Vandaar de naam weegbree. Er zijn een paar honderd verschillende soorten weegbree. En de bekendste zijn de grote weegbree en de smalle weegbree. En weegbreesoorten herken je onder andere aan de lange nerven in de bladeren. En de bladeren groeien altijd in een roset. En als je zeker weet dat het een weegbreesoort is, dan mag je hem gebruiken, want ze hebben bijna dezelfde eigenschappen. Weegbree is echt een wonderplant. Hij heeft zoveel verschillende eigenschappen. En het is in de geschiedenis ook altijd gezien als een heel veilig geneeskruid. Maar omdat de weegbree zoveel verschillende eigenschappen heeft, zie je vaak in boeken of in artikelen een deel van de eigenschappen, want anders zou het veel te veel zijn. En daarom ga ik nu ook niet alles over de weegbree vertellen, want dan zou dit filmpje veel te lang worden. In deze video wil ik de klemtoon leggen op de uitwendige toepassingen van de weegbree. Want deze plant is een van de beste middelen die je kunt gebruiken als je buiten bent en daar ongemakken van ondervindt. En met de zomer voor de deur leek het mij wel handig om daarom de klemtoon op het buiten zijn te leggen. Want de weegbree is namelijk een van de beste kruiden die je kunt gebruiken wanneer je een wond hebt. En dat kan een schaafwondje zijn, maar ook een wat diepere wond. Want weegbree kan het bloeden stelpen. Het werkt desinfecterend, dus het kan ziekteverwekkers onschadelijk maken. En het stimuleert de wondgenezing. Maar ook heeft de weegbree een uittrekkende werking. Het haalt zeg maar het vuil uit een wond, het kan wondvocht eruit halen. En daardoor krijg je veel mooiere wonden eigenlijk. Je mag het dus gebruiken bij vieze, etterende wonden, oude wonden, wonden die niet willen helen. Maar die uittrekkende werking die komt ook heel goed van pas wanneer je een splinter hebt. Wanneer je veel op blote voeten loopt in de zomer, dan loop je dat misschien wel eens op. Maar die uittrekkende werking komt ook van pas bij een insectenbeet. Bij een muggenbult, een tekenbeet of een bijen- of wespensteek. Zelf was ik vorig jaar ook gestoken door een bij. En dat deed hartstikke zeer. En toen heb ik direct een blad weegbree geplukt. En je moet altijd de werkzame stoffen even activeren. Want als ik hem er zo opleg, dan werkt het niet zo goed meteen. Dus daarom moet je hem altijd even, die cellen moet je eigenlijk stuk maken en een beetje verwarmen. En dat kun je doen door het of even te rollen tussen je handen. Maar nog beter is het om er gewoon op te kauwen. En wanneer je dat er dan meteen op doet, ik ervaarde bij die bijensteek dat meteen die pijn, dat ik die niet meer voelde. En toen heb ik een stukje tape gepakt en ik heb die weegbree, die heb ik er op vastgetaped. En na een kwartier dacht ik, nou, ik ga toch eens even kijken en ik haalde het eraf. En die angel, die kwam er ook mee uit. En ja, dus op die manier gebruik ik ook wanneer ik een splinter heb in mijn voet. Gewoon erop plakken en dat kan je gewoon een hele nacht laten zitten. En dan 's morgens is je splinter verdwenen. Nou, toen de weegbree bij de Indianen terechtkwam, toen zijn ze hem uiteraard ook gaan onderzoeken en gebruiken. En het schijnt dat ze het gebruikten bij een beet van een giftige slang. En dan sneden ze eigenlijk, stel dat ze in hun arm waren gebeten, dan deden ze vlak daarbij met een mes maakten ze een snee in hun arm. En daar deden ze dan direct dat sap van de weegbree op. Maar ook is het in de geschiedenis gebruikt bij schorpioenen, beten, bij een beet van een dolle hond, kwallenbeten. Nou, weegbree heeft nog meer eigenschappen.
Het heeft onder andere een pijnstillende werking en een jeukverminderende werking. En daarom kan het ook heel goed helpen bij allergische reacties van de brandnetel bijvoorbeeld. Maar ook kan hij helpen bij uitslag van de processierups. En vorig jaar kreeg ik daar een heel bijzonder berichtje van iemand. Want haar paard zat onder de uitslag van de processierups. Ze heeft toen weegbree-sap gemaakt. De bladeren heeft ze in stukken geknipt en samen met wat water in de blender fijn gemalen. Toen heeft ze het in een zeef gedaan. En je kunt zowel die pulp als het vocht wat eruit komt gebruiken. En die mevrouw die heeft haar paard ingesmeerd met het vocht. Maar daar had ze nog wel een beetje olijfolie doorheen gedaan. Want dan had ze het gevoel dat het beter bleef zitten. En als je pulp gebruikt, dan kun je dat beter even verbinden. Want anders glijdt het van je huid af. Maar omdat ze wilde weten hoe goed het werkte, heeft ze één kant van het paard ingesmeerd. En de dag erna was het verschil zo groot tussen de ene kant die ze behandeld had en de andere kant. En ja, toen stuurde ze mij dus een berichtje van, nou, weet je hoe goed die weegbree daarvoor werkt? Dus ik mocht de foto's laten zien. En dit paard is 2 keer per dag helemaal ingesmeerd met weegbree-sap. En de plekjes zijn ingesmeerd met een kleipapje, wat aangemaakt was met kleipoeder en weegbree-thee. En inwendig heeft het paard op advies van de homeopaat het middel Rusttox gekregen. Ik hoorde ook een bijzonder verhaal van een boer. Die had een klein stukje weiland afgezet en daar had hij allemaal weegbree-planten neergezet. En op het moment dat zijn vee last had van zwellingen aan de hoeven of ontstekingen of wonden aan de hoeven, dan zette hij ze altijd op dat stukje weiland. Want hij zei dan gingen die klachten van dat vee die gingen eerder over. Maar die zwellingen, dat kan hij ook bij mensen wegnemen. Weegbree werd vroeger ook vaak in de schoenen gedaan. Op lange wandeltochten. Omdat het dan voorkomt dat je zwellingen krijgt, maar ook voorkomt het dat je blaren krijgt. Maar op het moment dat je een zwelling of een blaar hebt, kun je dan ook een papje gebruiken of je doet het blad erop en dan slinkt het ook eerder. Nou, ook kun je het nog gebruiken bij brandwonden of bij zonnebrand. En dan is misschien het grote weegbreeblad wel lekkerder, want die is wat groter en die kun je er dan gewoon opleggen. En dan kun je hem even vasttepen en dat heeft een hele verkoelende werking. In plaats van het verse blad kun je ook gebruik maken van een olie of van een crème van weegbree. En wanneer je dat gewoon in je tas mee naar buiten neemt, dan heb je het altijd bij de hand als je het nodig hebt. En die olie of crème, die kun je ook gebruiken wanneer je andere huidklachten hebt. Bijvoorbeeld smetplekken in de zomer. Maar ook eczeem, jeukende plekken, aanbijen, kinderziektes, steenpuisten. Eigenlijk kun je het altijd wel proberen als je niks anders bij de hand hebt. Nou, als je het vervelend vindt om olie of crème op te smeren, omdat dat zo vet is of omdat het dan op je kleding komt, dan kun je ook een spray maken. En dan doe je in een flesje 20% wodka of jenever. En dat vul je aan met hele sterke weegbree-thee. En dan doe je gewoon een pot, die stop je helemaal vol met bladeren. En dan doe je water overheen wat net van de kook af is. En dan zet je dat op een theelichtje en dat laat je gewoon een half uur staan. Dan wordt die thee heel erg sterk. En dan doe je dat dus bij die alcohol. En dan kun je dus op je huid spuiten. Nou, op het moment dat je een klacht hebt, dan werkt het altijd beter als je hem van 2 kanten benadert. Dus dat je er en aan de buitenkant wat op doet, maar ook dat je wat inneemt. Je kunt thee maken van weegbree. En dan neem je ongeveer eerst maar eens een blaadje op een kopje. En dan kijk je hoe je erop reageert. En je kunt ook het blad eten. En het jonge blad, dat is lekker mals. Maar het oudere blad, dat is taai en dat heeft van die lange nerven. En als je die wil gebruiken, dan moet je hem wel eerst even fijn knippen of snijden. Zodat je die nerven eigenlijk stuk maakt. En dan moet je het even roerbakken. Bijvoorbeeld in een stamppot kun je het stoppen. Of je kunt het meebakken in een ei. Of noem maar op. Als laatste wil ik vertellen dat weegbree ook een hele goede plant is om hooikoorts mee te behandelen. Je moet hem dan wel intensief innemen. Dus of 3 keer per dag een kopje thee. Of maak gebruik van capsules of een tinctuur. Maar misschien is het raadzaam om even naar een deskundige te gaan.
Want die kan dan kijken of het echt goed bij je past. Misschien als je medicijnen gebruikt of iets dergelijks. Dus ja, weegbree is echt voor mij wel nummer 1 qua behandeling van klachten van het buiten zijn. Nou, ik hoop natuurlijk dat je de plant niet nodig zult hebben in je vakantie. Maar als je hem wel nodig hebt, dan zou ik het leuk vinden als je bij de reacties vertelt wat je met de plant gedaan hebt en hoe het gewerkt heeft. Want dan kunnen ook andere mensen het lezen. En als die allemaal enthousiaste reacties lezen, dan gaan die het natuurlijk ook weer verder vertellen. En op deze manier kunnen we er samen voor zorgen dat deze kennis weer verder verspreid wordt. Want wat mij betreft is dit zo waardevol en ja, zou iedereen dit moeten weten. Bij deze beloof ik dat ik nog een vervolg op deze video ga maken over de weegbree. Want er is nog veel meer over te vertellen. Dus verder kun je me volgen op Facebook. Ik heb 2 pagina's. De ene heet Kruidengeheimen en de andere heet Natuurlijk Drinken. En ook heb ik een website waar heel veel informatie over kruiden te vinden is. En die heet www.kruidengeheimen.nl. Bedankt voor jullie aandacht en tot de volgende keer.